Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. Tal van top-dj's worden beschuldigd van seksueel grensoverschrijdend gedrag. Ook de Brusselse DJ Odimel wordt genoemd en ziet tal van optredens geannuleerd worden. Wat is er aan de hand in Technoland? Gilles Nisse, je bent journalist bij het Belang van Limburg en de technowereld die staat al enkele dagen op zijn kop. Aanleiding daarvoor zijn de beschuldigingen van verschillende DJ's die seksueel grensoverschrijdend gedrag zouden hebben gesteld. Vertel eens even, wat is daar juist aan de hand, Gilles? Ja, klopt. Hè. Er is echt een storm ontketend in de technowereld. En de bal die ging aan het rollen toen een voormalige medewerker van het Franse artiestenbureau Steer Management besloot naar buiten te komen met enkele schrijnende onthullingen over top-dj's. Ja, vandaar ook de naam Steer Files. Ja, Steer Files, ook wel eens Technofiles genoemd. De man, genaamd Brad Bedzik, was ontslagen bij het artiestenbureau. En een beetje uit de revanchegevoelens is hij daarna gestart met een Instagram-account, waarin hij de vuile was van heel wat top-dj's heeft opgehangen. Want hij werd zelf eigenlijk door het slijk gehaald door zijn voormalige vernoot en collega. Dat was wel opmerkelijk, hè? Ja, dat is toch het verhaal wat de ronde doet. Dat zijn naam besmeurd werd na zijn ontslag. Onder andere door de DJ Shlomo. Veel mensen zeggen dat hij uit dat gevoel gestart is met het account. Ja, en zo gaat dus de bal aan het rollen. Welke DJ's zitten er allemaal bij? Want het gaat wel over toppers in de technowereld, hè? Ja, het gaat wel echt over top-dj's in de hard techno scene. De bekendste namen die genoemd worden zijn, zoals ik net zei, Shlomo, maar ook Carve, Basewell, de Brusselse DJ Odimel en ook Phantasm. En als we dan kijken naar de aard van de beschuldigingen, waarover gaat het hier? Ja, dat varieert wel afhankelijk van de DJ. Hè. Bij de ene zijn de beschuldigingen wat harder dan bij de andere. Bij de ene is er iets meer bewijsmateriaal dan bij de andere, maar wat centraal staat is dat het telkens over machtsmisbruik en seksueel wangedrag gaat. Het gaat onder andere over het ongevraagd sturen van expliciete foto's, maar er wordt ook gezegd verkrachting, intimidatie, het ronselen van minderjarigen. Maar om duidelijk te zijn, er is nog niks officieel bewezen. Het is vooral gebaseerd op geruchten en op screenshots, maar er lopen wel wat onderzoeken naar sommige betrokkenen. Ja, en ondanks dat de feiten op dit moment nog niet bewezen zijn en vaak in onderzoek zitten, laat de impact van die beschuldigingen niet lang op zich wachten. Hè, Gilles, vertel. Nee, heel veel festivals en organisaties wachten de onderzoeken niet af en beslissen om nu al in te grijpen. Er is door de recente onthullingen als het ware een domino-effect ontstaan. En de betrokken DJ's zijn massaal geschrapt van affiches op festivals en feestjes in binnen- en buitenland. Tourfestival was daar een van de eerste bij. Dat waren ze vorig jaar ook al, toen de naam van Phantasm, die kwam een jaar geleden eigenlijk al in opspraak. Toen circuleerden er al wat geruchten over zijn seksueel wangedrag. En toen had Tourfestival ook als een van de eerste besloten om hem te schrappen van de affiche. Een zeer controversiële beslissing, maar ze zijn er wel altijd achter blijven staan. Extreme Outdoor in Houthalen-Helchter heeft toen besloten om dat niet te doen. Heel veel andere festivals hebben Phantasm toen ook laten staan. Maar nu neemt het nog wat andere proporties aan en heeft Tour eigenlijk hetzelfde gedaan. Ze hebben heel snel besloten om Odimel en Shlomo van de affiche te schrappen. En in hun zog zijn eigenlijk heel veel andere festivals en organisaties gevolgd. Ja, want het gaat ook over grote festivals in het buitenland ook. Ik zag ergens Mexico, Chili, dat dergelijke grote festivals ook een aantal DJ's aan het schrappen zijn. Ja, het gaat echt helemaal de wereld rond. Hè. Het Instagram-account van Brad is, ik denk 50 miljoen keer per dag bekeken ongeveer. Dus ik denk dat alle festivals en organisaties die techno-DJ's op de affiche staan wel op de hoogte zijn van het probleem. Ook Awakenings, Verknipt. Zij hebben ook allemaal betrokken DJ's van de affiche geschrapt. Ja, en het was ook opvallend, het Limburgse DJ-duo Joyhouser, die kwam met een opmerkelijk statement, ik lees even voor. A DJ should be a therapist on the dance floor and not the rapist. Ja, dat kan wel tellen als statement, denk ik. Ja, dat was heel krachtig. Het is eigenlijk opvallend hoeveel collega-DJ's zich de dagen na de onthullingen hebben uitgesproken over de onthullingen, over de aantijgingen. En het statement van Joyhouser kwam daarin vrij vroeg en was ook heel krachtig. De Bilzenaren vonden dat ze zich niet meer herkenden in de wereld. Ze drukten hun steun uit aan Brad, die het Instagram-account runt. En ze veroordelen het gedrag van enkele collega's heel sterk. Hè. Ja, want ze staken het niet onder stoelen of banken. Zij spraken toch van een scène, een beweging die toch wel
zeer grote problemen heeft. Ja, zij zijn natuurlijk insiders in de wereld. Zij zagen dit probleem al langer. Zij wisten al langer dat er iets aan de hand was, dat er een negatieve evolutie bezig is in het wereldje. Maar nu in het statement zeggen ze dat de bodem in de techno-scene echt wel bereikt is. Hè? Het belang van muziek is vervaagd en tegenwoordig staat het ego en het beeld van de DJ centraal volgens hun. Ze hebben het over narcistische persoonlijkheden die zich onaantastbaar wanen. En ja, ze waren echt boos en verdrietig. En ze willen de rotte appels uit het wereldje. En ik moet wel zeggen, dat statement dat is duizenden keren geliked, gedeeld. Daar is op gereageerd door heel veel andere bekende DJ's. Ze kregen daarin heel veel steun. En heel veel andere DJ's hebben een voorbeeld gevolgd. Ja, je had bijvoorbeeld Amelie Lens die ook naar buiten kwam met een statement. Ja, dat triggert wel iets bij mensen blijkbaar. Het triggert echt iets. Heel veel mensen hebben heel veel top-DJ's hebben zich publiekelijk erover uitgesproken. En het statement van Amelie Lens was op zijn minst gezegd ook opvallend, want zij geeft zelfs aan dat zij in het verleden ook al slachtoffer geworden is. Zonder daar echt heel diep op in te gaan, dat wou ze ook niet. Maar het toont toch wel aan hoe groot het probleem is. Ja, Gilles, zoals we al aangaven, er zit dus ook een Brusselse DJ bij de Stereophiles of de Technophiles, het is maar hoe dat je het noemt. Dat is Odimel. Wie is zij eigenlijk? Odimel, met echte naam Antoine Laufer, is een Brusselaar. Hij is geboren in Zwitserland, woont nu in Brussel. Hij is sinds enkele jaren bezig aan een heel steile opmars in de wereld van de harde beats. En heel populair bij de jeugd ook, hè, Odimel. Hij draaide de voorbije jaren op alle populaire festivals in de dance scene. Denk maar aan Tomorrowland. Hij stond ook al op Pukkelpop, waar hij de Boiler Room helemaal plat speelde. Verkocht de AB helemaal uit. Ja, het is echt wel een heel bekende naam in de scene. Je kan hem ook kennen van zijn hits Gucci of de remix van My Favorite Game. Die wordt echt honderdduizenden keren beluisterd. Zeer populair bij de jeugd. The sky leek echt de limit voor Odimel tot de recente onthullingen aan het licht kwamen. Odimel kwam zelf ook met toch wel een zeer opmerkelijk statement. Hij zegt dat hij zich niets herinnert van de feiten, omdat hij aan seksomnie lijdt. Ja, leg dat eens even uit. Wat is dat, Gilles? Ja, het statement van Odimel was op zijn minst gezegd heel opvallend. Hè? Hij erkent dat hij betrokken is bij de misbruikzaak, maar hij geeft er wel een heel opmerkelijke uitleg aan. Hij zegt dat hij aan seksomnie lijdt. Dat is eigenlijk slaapseks, wordt dat ook wel genoemd. Een aandoening waarbij je tijdens het slaapwandelen seksueel gedrag kan vertonen. Hij zegt ook dat hij slechts enkele dagen later pas heeft ontdekt wat er echt gebeurd zou zijn. Hij zegt ook dat het gaat om een vrouw met wie hij met wederzijdse toestemming seksuele betrekkingen had, maar dat hij er zich nu niets meer van herinnert. Hij voegde daar ook aan toe dat hij begrijpt dat het als een heel makkelijk excuus klinkt en dat hij zelf ook sceptisch zou zijn als hij het zou horen. Ja, maar seksomnie is effectief een erkende aandoening. Men plaatst dat onder parasomnie. Denk aan bijvoorbeeld slaapwandelen en dergelijke. Dus het zou wel kunnen kloppen, maar het is iets dat niet veel voorkomt, hè? Ja, seksomnie bestaat effectief. Het is wel heel zeldzaam. Het komt voor bij 0,1% tot 1% van de volwassenen. Het is als het ware dat het brein slaapt, maar dat de spieren actief worden. Hè? Dus een vorm van slaapwandelen, maar wel een heel bijzondere vorm ervan. Ja, en dat stemt dan wel wat overeen met het feit dat hij zegt van ik was er mij niet van bewust. Ja, dus het verhaal zou wel kunnen kloppen op zich. Hè? Het zou ook vaker voorkomen met mensen met een zeer chaotisch leven, gepaard met een ongezonde levensstijl. Dat past ook wel in het leven van een DJ. Ja, en er zou ook een vooronderzoek zijn opgestart waaraan dat Odimel ook wel effectief aan meewerkt, hè? Ja, dus sinds het incident zou er een vooronderzoek gestart zijn op vraag van het slachtoffer. En daar werkt Laufer naar eigen zeggen vrijwillig aan mee. Er zouden al 2 hoorzittingen plaatsgevonden hebben, maar van een rechtszaak of zo is nog geen sprake. Dus ook nog niet van rechterlijke beslissingen. Laufer zegt dat hij in therapie is gegaan om iets te proberen doen aan die seksomnie. En hij zegt ook dat hij volledig meewerkt aan dat lopend vooronderzoek, zodat de feiten onafhankelijk kunnen worden vastgesteld. Ja, en hopelijk krijgen we dan zo toch een beetje een antwoord. Ja, dat mogen we hopen. Gilles, is dit het topje van de ijsberg of zijn we echt op de bodem beland? Ja, dat is voorlopig nog niet helemaal duidelijk, maar insiders spreken wel alvast van het grootste schandaal ooit in de techno-scene. Veel fans houden ook een adem in en ze hopen dat hun favoriete DJ niet de volgende is die genoemd wordt in de Technofiles. Een collectief van vrouwelijke techno-DJ's heeft een open brief geschreven en ze hebben ook een initiatief gelanceerd met de hashtag MeTooDJ's en dat is een plaats waar slachtoffers zich kunnen melden. Het is dus afwachten of dit nog veel meer aan het licht gaat brengen de komende dagen, weken.
Ze hebben ook een oproep gedaan naar andere DJ's en ze halen aan dat het echt wel tijd is nu om een standpunt in te nemen en dat de Omerta al genoeg levens en carrières vernietigd heeft. Ja, eigenlijk echt de stal deftig uitmesten, zo klinkt dat dan. Ja, dus echt een harde reset. Ja. We hadden het in het begin van de podcast ook over een aantal festivals die verschillende DJ's hebben geannuleerd. Er zijn ook festivals die toch wel wat afwachtender zijn. Ja, dus er zijn zeker niet alle festivals die zomaar alle namen die genoemd worden op het account zonder na te denken schrappen. Er zijn ook festivals die een afwachtende houding innemen, zoals Tomorrowland bijvoorbeeld. Zij wachten het verder onderzoek af voordat ze de optredens van Odimel, Shlomo en Carve gaan annuleren. Ze zeggen dat ze de situatie eerst nog in alle sereniteit even willen afwachten en evalueren. Hoe zit dan de situatie in Limburg? Enkele van de betrokken namen stonden of staan ook geprogrammeerd op festivals bij ons. Dat is zo bij Garnizoen in Beringen en bij Extreme Outdoor in Houten-Helchteren. Garnizoen had maandag 23 februari Odimel nog aangekondigd als headliner. En daar hebben ze, 2 dagen later zijn ze daar al op moeten terugkomen. Ja, dat is vervelend ook voor het festival zelf. Hè? Ja, een heel vervelende situatie. Ze hebben lang over nagedacht, nodig overleg gepleegd. Maar woordvoerder Frederik Luijten, hij zei wel dat hij vooral gehoor en geloof wou geven aan de slachtoffers. En dat hij daarom deze moeilijke beslissing genomen heeft. Ja, en het is zo complex dat je ook wel voor beide iets kan zeggen. Hè? Het cancelen van een artiest of het meer afwachtend zijn, zoals Tomorrowland bijvoorbeeld en Extreme Outdoor dat doen. Ook de DJ's zijn erg verdeeld daarover. Hè? Dat is zo. Sommigen veroordelen het gedrag heel sterk, sommigen nemen een iets afwachtendere houding aan. De Schotse DJ Hannah Lang die heeft een open brief gepost waarin ze vraagt dat artiesten tegen wie de ernstige beschuldigingen lopen ver verwijderd worden van de line-ups zolang het onderzoek loopt. Ja, toch wel een krachtige vraag. Het gaat niet om een heksenjacht, zegt ze, maar om een toekomst waarin techno een plek moet zijn voor veiligheid en vreugde. Verschillende festivals zeggen ze dat ze niet in de positie waren om de aantijgingen juridisch te beoordelen, maar toch een signaal wilden geven. Ja, en dat maakt het ook zo moeilijk natuurlijk. Hè. Mm-hmm. Er zijn ook andere DJ's die ook wel met een vinger wijzen naar de festivals zelf. Ja, dat was bijvoorbeeld opvallend bij de Duitse DJ Larry Luke. Ze noemt enkele festivals schijnheilig. Want op Instagram beschrijft ze hoe een deel van het probleem ook bij de backstage culture ligt. Het is normaal dat iedereen aan de drugs zit, dat er geen leeftijdscontrole is en de security is gebrekkig, zegt ze. Want artiesten zijn, laten we het toch maar even benoemen, vaak goden waar men niet te veel in de weg wil leggen. Hè. Ja, dat is ook zo. En daar durven de medewerkers van festivals soms ook niet te veel tegen te zeggen of tegen te doen. Maar ze zegt, als je dat blijft tolereren, dan moet je jezelf ook geen schouderklopje geven omdat je zomaar 4 DJ's cancelt. Ja, daar valt ook wel wat voor te zeggen natuurlijk. Hè. Gilles, tot slot, hoe moet het nu verder eigenlijk? Ja, dat is een moeilijke vraag. De storm lijkt voorlopig nog niet te gaan liggen. Brad blijft doorgaan op zijn Instagram-account en er komen steeds meer dingen naar boven. Maar het staat wel vast dat het pijnlijk duidelijk geworden is dat de techno-scene toch wel met een imagoprobleem kampt. Dat is jammer, want de techno-scene heeft altijd een traditie gehad van warmte en inclusie. En heel veel DJ's zeggen ook dat het pijnlijk is om nu te zien dat die waarden zo op de proef worden gesteld. Al kijken sommige mensen het ook in een positieve manier naar. Veel mensen hebben zoiets van, oké, deze beweging kan een revolutie zijn, een krachtig en goed signaal. Misschien kan het voor een frisse wind zorgen in de sector, dat de rotte appels eruit gaan en dat de focus terug naar muziek kan. Ja, de stal uitmesten en verder. Zo, ja. Gilles, hartelijk dank voor je uitleg. Ik onthoud vooral dat de schokgolf voorlopig nog niet gaat liggen in Technoland en dat het vooral afwachten is wat festivals zullen doen. Hoe dan ook is er werk aan de winkel om een veilige omgeving te creëren. Wil je thuis op de hoogte blijven van dit en ander nieuws, dan kan dat via de HBVL-app. En heb je na het beluisteren van deze podcast nood aan een gesprek, dan kan dat via het gratis nummer 1712. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.